Werknemers uit de metaal, overheid, bouwen en wonen en de sociale werkvoorziening staakten woensdag in Arnhem voor een fatsoenlijk pensioen. In talloze bedrijven staken de werknemers tevens 24 uur. RTV Arnhem was op het Marktplein en sprak met vicevoorzitter Kitty Jong en andere actievoerders. Gisteren het hele openbaar vervoer plat. De vakbeweging in Nederland doet ertoe en is in staat om te mobiliseren en te laten zien dat het pensioen ons wat waard is en dat we de schouders eronder zetten en de politiek laten zien dat het ons menens is. En gaan we dan in actie, beste mensen. Wat is het doel van deze actie? Deze actie die wij op touw gezet hebben gisteren en vandaag, grote landelijke staking vandaag en gisteren de staking van het OV, is omdat wij een beter pensioen willen. Wij willen dat er eerder gestopt kan worden met werken, dus 66 is 66. Wij willen dat voor zware beroepen een regeling komt. Wij willen dat de AOW-leeftijd minder hard stijgt. We willen een pensioen voor iedereen, dus ook voor flex en ZZP. En we willen indexatie voor iedere generatie, dus ook dat de ouderen van nu hun pensioen al geïndexeerd zien. Ja, er zijn acties in verschillende delen van het land. Hier is het in Arnhem. Zijn er mensen hier uit de regio aanwezig? Ja, er zijn hier mensen uit Kampen, Nijmegen, Arnhem in ieder geval. En heel veel mensen uit sociale werkbedrijven in de omgeving. En daar ben ik enorm trots op. Gaat u door met deze acties? Als het nodig is, gaan we door met deze acties. Ik heb dat net ook op het podium gezegd. Als het nodig is, gaat het hele land plat. Iedere politicus in Den Haag die tegen mij zegt dat mensen met een zwaar beroep tot hun 70ste moeten doorwerken, die krijgen mij hoogst persoonlijk tegenover zich. Dat is wat ik hier meeneem vandaag richting Den Haag. 66 is 66. We bevriezen op 66. En die idiote stijging van de AOW-leeftijd moet van tafel. Er moet iets komen voor de zware beroepen. We willen indexatie voor elke generatie en een goed pensioen voor iedereen. Een goed pensioen is een kwestie van fatsoen. Hoe vond u de actie vandaag? Nou, een beetje rustig. Ik had eigenlijk wat meer mensen verwacht. Misschien was het toch beter geweest om allemaal naar Den Haag te gaan. Wat is uw sector? Vleeswarensector. Mijn hele leven in vlees gewerkt, dus... Ik weet al niet anders. Waarom is deze actie nodig? Nou ja, ik ben zelf nu 66 jaar en ik ga binnenkort mijn eerste pensioengeld krijgen. En ik word misschien al gekort voordat ik wat gezien heb. Terwijl ik al 52 jaar gewerkt heb. Wat verwacht u van deze actie? Wat de effect is? Nou, ik denk dat er nog wel geluisterd wordt een keer. Er moet wat gebeuren. En, dit is een ideale gelegenheid ervoor om nog een beetje extra druk op de ketel te zetten. En als er niet geluisterd wordt? Dan gaan we nog verder actie voeren. Dan moet alles maar plat. We blijven actie voeren.